1,5 jaar geleden is er een nummer uitgebracht dat nu weer opnieuw is uitgekomen. Ja, dat klopt. Het is niet mijn fout en dat in een live versie. Dus nou, goed ontvangen en ja, mooi lied. We wouden het gewoon nog 1 keertje proberen. Maar er is inmiddels alweer een nieuwe single uit, hè? Ja, want hoe heet die nieuwe single? Het stormt in mijn hart. Ja, hoe dat zo? Ja, goed, het is niet mijn fout. Het is toch niet zo gelopen zoals het had moeten gaan. Weet je, en nou, dat was jammer. En daarom hebben we Stormt uitgebracht. Ja, die jongens zijn een beetje gek aan het doen hier ook. Ik denk dat ze te veel gedronken hebben. Nou, hij is wel goed opgepakt, vooral Radio NL. Weet je, ben ik heel dankbaar voor. Dat die hebben hem elke dag wel 3 keer gedraaid, een paar weken lang. Andere zenders in het land ook. En dus wat dat betreft ja, ben ik er wel blij mee. Ik moet zeggen dat het moment een beetje rustig is. En dat hoor je ook van andere zangers om je heen, weet je, zangeressen. Maar we blijven gewoon hard werken. En, ja, en toch weer hopen dat 1 liedje er toch doorheen gaat. Maar we zijn leuke dingen aan het doen. En we blijven nieuwe singles uitbrengen. Dus wat dat betreft gaat het goed. Ja, want die grote wens is er natuurlijk om fulltime te kunnen zingen. En dat doe je volgens mij inmiddels ook? Ja, dat doe ik ook. Ik doe heel af en toe nog wel eens een tuintje, maar over het algemeen heb ik wel mijn werk ervan kunnen maken. En dat is prachtig. Misschien dat we nog een heel klein concertje gaan doen voor een paar 100 mensen. Dat zou ik graag willen. En ja, voor de rest ben ik veel aan het zingen. En waar zou je dat concert willen houden? Ja, ik denk Amsterdam, maar het mag ook buiten Amsterdam. Dat is geen probleem. Maar geen concerten, maar ik bedoel gewoon, weet je, voor 300 of 400 mensen in een klein zaaltje met een live band. Dat lijkt me prachtig. Ja, het hoogtepunt zijn de Trosfeesten wel geweest. Trosfeest op het plein. En natuurlijk dat Radio 2 gedraaid heb. Weet je, dus dat zijn hoogtepunten. En piraten, mega piratenfestijnen. Dus er is best wel veel gebeurd met Jeff en Vliet.